Dan moet je me zien. Mocht ik nog op scoort, hè? Oh. Leven. Mooi? Ja. Nou, die vond ik dus. Nou, gelukkig ga ik je nog even weer. Als kamer ze zat dus. Beetje triest. Nou, druk maar. Dat is leuk. Alleen lepeltjes en varkjes. Nou jongens, het vardert al aardig. Ik ga de heelste bobbenste planken in. En dit is het ware. Rietjes. Goeiemorgen. En naar je. Oh. Ja, haast. Haast. Tadaa. En naar je vlog. Goeiemorgen. Wat ben je aan het meidje? Jermbandjes. Jermbandjes en kettingen, hè? Wauw. Zullen we nog hier, meidje? We zullen even aan het knutselen together. Even sieraden, meidje. Ja, smit ze maar in de bakjes. Zullen wij toch een kleutertje? Zullen we er dan onder? Nee. One, that's so good. Dan pak je boven het tritsje weer beet. Juist. Dan kunnen we helemaal naar beneden. Juist. Welke kleur doen we nou? Dus. En dat? Fjouwer. Mijn moet net hier met te helpen. Nee, dan is het al heel goed zelf. Van waar Max de ketting? Van Beppe? Beppe Klaasje? Nee, Oh. van tante Iels. Oh, wat leuk. Wat altijd goed is, komt tante Ilse jou thuis, hè, mijn baby. Wie heet die baby? Zwerder. Baby Sverre. Ja, het is vannacht wederom heel goed gaan. En ja, ze maken nog wat controles en dingen. Maar als dat al hier goed is, dan mij ze goed naar huis. Als je me hier mooi. Als je me hier mooi moedske op. Dan moet je hier mooi moedskop. Ja. Wanneer? Op een papa zin te voelen. Is het zo? Ja. Oh, ga ik net zo. Hier de baby heb ik een moedskop. Nee. Nee, volgens mij wel. Nee, echt niet. Echt net? Dan zeg ik het op, zit jij. Een baby moet ze hier ook uit. Als je bij kunt telefoon. En weet je wat het grappigste is, Hilda? Dit moedske, had toen echt opgehoord toen toen baby weer. Had hij een moeds op of nee? Ja. Dus Hilda haar moedske. Toen baby weer. Maar je moet even zien hoe plaatsje. Zo, dit is mijn moedske. Dat is die moedske, juist. Sverre had die moedskop. Is dat scotch? Zo mooi dat het zo Die was. mij verder wel haar. Ja, maar je die wel haar? Ja. Oh, dat is wel heel lief van die. Dat is wel heel lief van die. Dus dan maakt ze een mooie ketting van tante Ilse, omdat ze weer thuis komt. Ja. Dat is wel leuk. Wauw, echt mooi Ilse. Ilse. Zei men heel vaak Ilsetje die? Is net Ilse, hè? Nee. Hoe is het ook alweer? Hilda Mare. Hilda Mare. En hoe heet Mem? Mem is mem. Mem is Mem. Ja, dat klopt. Ik heet gewoon Mem. Toch? Hoe heet hij dan? Heid is heid. Heid is Heid. Hoe heet Beppe? Pep is pep. Wat er dan prutje aan te gaan? Best goed. Ho, je blauwe doe. Dat is een wild kraaltje. Ja. Weet je dat? Hatsé. Nou, en ik ga nog even, ik zeg bij Ilse, die lijn nog wat in de wasmand. Dus ik ga nog even een wasje draaien. Dus dat zit nu in de droeger. Dus ik ga nog even opvouwen. En dan nog even een krek en een slag door het hoes in de tuin. Want ik zei dat de En hoen... daar zit ballonsjes in. Ja, hier nog ballonsje op hangen, hè. Ik zei dat hun hoen nog in de tuin wat onthouden horen west hier. Dus ik zal nog even een slag op terug. Dan komen ze in ieder geval lekker En tussen. die is alweer daar. Ja, juist er mannen weer dieselbuis in de tuin, hè. Ja. Wat zei je? Goedemorgen. Die met mij pakken. Jij hebt je paken bed toch. Gekke diesel. Hier wordt een busje, denk ik, hè. Ja. Hé, we zien hoe mijn ook hier. Wat vies er zelf van? Mooi. Nou, ik heb hem net omgehaald. Nee, is van tante Ilse, hè? Maar wil je een cadeautje van mij? Is het van tante Ilse? Dit is echt een cadeautje. Oh, dat past een mooi beeld voor, hè. Dan had ze een ketting en een jermandje. Gaan we dat doen? Dit is Voor Vanke? Die is voor Vanke. Oké. Dus maar we 2 cadeautjes, meidje. Ja. Oké. Dus even zien. Dus doe de tapejes eraan op. Ja. Ja, tape. Oh, ja. Hier. Zie je?
Dan bloot er al een beetje vast. Tja, die vervangt is klaar. Mooi? Ja. Ik heb nooit die van is. Ik heb beide tegelijk er wel in. Oh, ik ga wel even testen. Ja, teepje. Maar wel zo. Ja, heel goed. Dat is goed. Zie je hierin hoor? Ja. Dat is toen lekker een mooi cadeautje. Zaak ik een cadeautje, even zweren. Een rompeke van Ajax die zaak uitzag, toch? Dat is toen deze. Had ze van mij die thuis komen of van de morgen kunnen we die brengen? Ja? Van je op de planning. Ik zal zo eerst even de beestjes doen. Een bakje koffie halen natuurlijk. We gaan naast even naar Dokkum. We hebben nog een afspraak in Dokkum. En misschien krijg ik even shoppen. Maar het is ook maar correct hoe laat Ilse en de baby thuis komen. Maar voordat we naar de beestjes gaan, gaan we eerst nog even een slagje terug tante Ilse haar hoers en de tuin. Dat maakt je sterren weer netjes. Ja. Want vet zie je een beetje een rommeltje natuurlijk maken. Hier de kerstjes van de bank al hellen, zeg ik. Wat nou heen? Zullen we nou naar hun hoers? Ja. En zit alle ballonnetjes nog goed heen, ja? Ja. En die plaat? Daar Ja, op het ruut. Ja, laten we hem allemaal in ship. Nou ja, via het abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Schoon hoor. Ja, komt u maar. Vetje had alle kersen eraf rotten. Ik denk dat er hier even lekker lijn had te koesen. Wat denkst u? Het valt echt Natalia ook. Het liep maler dan dat het weer. We hebben Famke haar fiets nog een onder het aandaken. Kist u die daarheen fietsen? Ja? Die is wel heel... Die is wel heel... Koud, denk ik. Het je koud aan de billen. Ja. Oh, je lijkt ik nog een poppy. Zullen we die ook even oproemen? Hi, vetje. Vriendje. Hey, schat. Joet, komen ze weer thuis, hè? Maar nog een extra mensje voor die om mij te kroep met de bordje. Zullen we zijn in de hoesje, Niel? Nou, en ik kreeg een berichtje. Ze maaien om 10 uur ongeveer in de hoes. Dus ze komen, als het goed is, van het over best wel thuis. Die zag niet. Oh. En de wask is klaar, dus dat kan ik nog even opvouwen en te plak doen. Komt al je heel mooi uit. Begin er binnen. Oh ja! Je bent ballonnen, hè? Mijn nek wil pas 12 spin. Nou, verdikken. Alle vlagjes naar beneden kwamen, hè? Alles lijkt beneden. Maar wat dan keer? Nou, is mensen alleen een punaisesje. Want ik keek het wel weer opplakken, maar dat bloot is net zitten. Dus maak maar even mijn punaise of zo wat. Nou, gelukkig ga ik je nog even weer. Als kwamen ze zat dus. Beetje triest. Ja, ik zet nog een keer muziekje. Oh, dat is het. Die is mooi. Is de jas ook even niet zo, hè? En daar. Vooruit. En daar. Dat zie. Dit is... Nou, we zullen nog even een keer de vlagjes ophangen. Mami, dit is Gabby. Heet die Gabby? Ja. Oh, wat leuk. Alles hing het weg. Ja, we konden geen punaise vinden, maar Beppe hier wat sterker tape. Dus we hopen dat het zo zitten blijft. Nou, en ons met je nog een keer, Beppe, hè? Dan maakt ze heel zelf. Ja. Dan mag hij iets Maar het moet eigenlijk al in hing dat ze thuis komen. Het was weer wel een beetje treurig, maar het hing het weg. Nou, een paar zaken, nog een mooi grut bos bloem. Dus die kan daar aan mooi. En heel de vermaak, het wel wat. Ah, eerst mijn koffie, denk ik. Zeker. Daar ga ik wel verlet van. Nou, wie ben er wel klaar van? Kom maar thuis zweren. Oh, nee. Ja. Als ik zo zin om zweren te zien. Ja, hè. Pak je koffie, hoor. En Siep hier de beestjes al dingen, hè? Dat wil leef. Wij zullen nou even naar Dokkum. En stiefjes om de... Ja, dus de fles die stiert er al een koffietje bij Beppe. Maar eerst even een skim uitje. Oh, nou net zo lekker om dat drinken niet te doen, toch? Nee, dat is net zo fris. Lukt het? Ja, ik moet daar. Ja. Was op knopje drukken, hè? Ja. Ja? Zullen we dat doen? Ja, ik zal even together met Ilse naar Dokkum. Ik had een afspraak en krijg even struinen. Maar Ilse en de baby komen saai thuis, dus we gaan net heel lang struinen. Want daar hebben we natuurlijk ook even shit. Eerst maar even op naar Dokkum. Nou, druk maar. Zo er even in? Ja, we maaien er los. Tada, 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 tada. Nou, we zijn in Dokkum. Weet je? Wat was het? Er omheen of er terugheen? Hier terugheen? Best. Gaan we door de sluis. Hier ook wat plaats. Ja, je weet vorige keer een beetje gekleurd. Dat klopt, ja. Nou net meer, hè? Is het heel los? Ja. Maar
Nova. Oh, zo'n coole trekker. Oh, wat zit er op die trekker? Een krien? Ja. Ja, een dikke John Deere. Leuk, al die winkeltjes hier, hè. Daar komen ze altijd samen mooi mee om te sneupen. Hey, mooi lieds, alles mooi beelden. Frieske vlag. Ik zie je Fries. Ik zie wel al je oren vlaggen, maar ik zie je Friezen. Hey. Heel volle vlaggen, hè? Ja. Oh, die is echt mooi, Hilda. Roos. Dat is leuk. Alleen leppeltjes en varkjes. Heel mooi. Oh, heel leuk. Mooie kleur. Wat voor... Zit er glittertjes op? Oh, zo mooi. Nou, ik ga een afspraakje gewoon. We gaan krijgt even strunt. Maar tante Ilse en de baby bent thuis. Dus wie gaan naar huis, hè? Die wil wie graag zien. Die is oud. Die gaat de mama. Ja, heet nou Sverre, hè? Heet net mijn Henk. Ilse zit nog steeds wat bij de naam. Zijn we gauw naar Sverre? Ja. Ja, wij gaan gauw naar Sverre. Echt vermoeiend. Echte moeder, ja, ik zeg het. Die is cool. Ze is net bij de versierde wijn. Bij de versierde wijn? Nee. Oh, echt net bij de versierde wijn. Oké, nou ja. Plofmodel. Op Nijbroeksterwoord. Nou, die is van Ildaal. Die met zaken vanmiddag maar inbrengen. Nou jongens, en al hoe leuk het ook is, maar je hebt net mij. Ik vertel wel even hoe het dier is. Ja, schat. Ik vertel je wel even hoe het dier is. Maar eerst met hij en mem en baby maar even lekker op haar eigen. Ik ging net maar in de vlagkamer op pontificaal op hun neus in. Dat ging net aan. Maar ik ging zelf wel even zien. Mami? Ja, lieve? Die baby komt er bijna uit. Baby is er al uit. Ja. Ja. De baby komt er bijna uit. Nou, die is eruit. Dus later. Die is toen een ijsje gekregen van tante Els. Ja. Wat voelst u van de Lietse baby? Leuk. Wie direct Liets? Ja. Moest ik een beetje goelen, hè? Wat een scotje net. En even mijn ei. En aaien. En dan moest ze met op schoot haar. Ja, Hilda wie best wel onder de indruk. Ze voelt heel mooi, hè? Cadeautje aan tante Els. Maak je me zo zien. Hier daar. Laaier in de box. Even aaien. Wat een mini babytje net. Dan ben je al heel grut, hè? Dan ben je al een hele grote meid. Dan maak je me zien. Mocht ik nog op schoot, hè? Oh. Lief, hè? Oh, mooi net. Wat een poppie. Ja, nee, alles gaat goed. En Ilse zei wat lekker om thuis te werden. Nou, dat is ik zo. We gaan net zo lang. We krijgen in het hoekje zoen, is het wel heel druk. Had Ilse toch even zoen. De familie nam maar krijgt in mijn zaak om het hoekje zien. Maar wat heerlijk zal dit popje in de familie weer. Nou, wij zullen even wat eten. Dan gaat Ilse aan een bedje. En dan zal ik vanmiddag in ons schilderen. Ja, we gaan wat druk fanatiek dwalen boeten om. Even schilderen. Eerst maar even wat eten. Nou, ik ben in schilders nu. Ik ga al het spul vastpakt. Ik begin aan deze kant, want ja, het is plantenbak, border hier maken. En die plantjes komen me kwart en ik denk, dan kan ik er net zo heel best mee bij. Dus ik begin nou hier. Maar nog 2 keer in de afverven. Alles zit in de groenverf is schuurt. Maar nog 2 keer afverven worden. Dus echt met de verf die er daadwerkelijk opkomt in deze kleur. Krijg je dus op dat gezien. Die tint wordt het. En dan, ik denk ook dat nog kleur voor takomwikken. Dan kan dan die plantjes er mooi in. Dan hoef ik net over die planten heen. Dus hier komen een mooie siergessen in. En maar die machine, het had een beetje rijnt. Dus hij begint al een beetje te rushen. Hij krijgt al een beetje de kleur die er wordt. Dus dat vind ik wel heel mooi. Dat past er wel heel mooi bij. Dus ja, we beginnen op deze kant van het huis. De ruutjes en die planken daarboven. Nou, een Ilde luidt op bedje. Ik ga de baby voor. Ik zet even een muziekje aan. De meidje het zo leuk mogelijk dat het is. En vaak als ik een keer dwalen ben, dan zit ik weer in een flow. Maar om in de te zetten is altijd wel een dingetje. Dus even het leuk meidje muziekje aan. Nou jongens, het vordert al aardig. Ik ga de hele bobberste planken in. En deze 2 ruutjes, check. En dan zit ik nou dwalen mij deze 2 ruutjes. Ja. Nou, ondertussen had ik aan het schilderen. Ik ben dus heel mooi op het trekker, hè meid? Hey, goed zo. Wat zwier, hè? Kom op. Hoe kist het? Kom op. Oh, moest achteruit. Lukt? Wat hast je? Ik heb gestolen.
Oh, er zit een hekstoon in. Weer die een beetje weird. Ja. Oh, maar dat heeft niks, toch? Dat maakt er niks uit. Lekker warm nog even, hè? Ja, lekker boetenbordje, man. Dan weer naar je vlag. Goed zo, hè? Dan gaat alle je vet. Gaat er al je vet met mijn kleer van jou. Zie je? Zit er nog wel wat in? Dat meisje net om mijn vinger. Nou, doe maar net. Nee, dat krijg je net goed hoor. Ik heb ook een keer weer verder. Net aankomen. Lastig, hè? Ja, zit er zo mooi. Wat voor kleur wie dit ook alweer? Wist je nou hoe heet is de kleur ook alweer? Beetje Zo. zonnig. Zo'n kleur, hè? Ze Ja. Ja. Nou, we noemen het spul op. Ik ga me nog. Ik was wel. Jo, het zo wel. Doe ik eens wel even een dienstspul meenemen. Doe eens een Wil knuffeltje. mama even een toetje pakken? Haast er los zetten. Hes, maar haar poets. En dan waren ze wel even eraan. Jongen, handig heel mijn bijschilderen. Hé, Abi? Nou, we hadden handen, we schien heel lang bij die handjes ik schien. Dat is je. Phew, het is slagen. Eerst met terpentine stonk dat ik heel bot. Stonk. En toen hebben we nog maar lekkere chippen dingen, hè? Alles weer schien. Nou, ik smiet heel nog even voor de televisie. Ik zal even wat eten, meidje. Het wie een hele leuke dag. We hadden even zwerren, jongen, hè? Wie er ook liet, schattig, hè? Ja. Ja. Je moet op schot hier. Doe eens op een schoot gewoon, hè? Dus Hé, jongen, ja, doe ik maar uit. Dat is het helemaal in die. Doe maar uit. Die helpen? Hier, waar? Hebben we. Oh, het is warm, hè? ja. Nou, zo, mij van me. Ik zal me aan inderdaad ook even douchen. Maar eerst even wat eten opzetten. Dan kan dat vast maar beginnen te zien en zo wat. Ik vond het een hele leuke dag. Ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwe toon omheen. En via net de chiller te downloaden van die tablet of telefoon. En mij chill. Hallo.